Ja, das ist mein Job. Haus ein pizzas. Ja, Tonio, nein. Ja, pizzas ein Haus. Ha? Wa? Ja, Tonio, nein. Ja, pizzas ein Haus ein pizzas. Amo community dirty, vat gewoon bis af in een skirty. Als hij niet meer kenny, moet niet roosje. Wanneer shampoo van je bitches uitzie. Niggas kennen die games zoals ik. Ja, niggas kennen die games zoals ik. Ik blaas en ik maak er naar je frik. Als ik begin te stippen in je rit. Stiek ik, dan gaat in je kip. Dat je kop likt. Ik stiek gewoon frik, poes. Ja, ik stiek gewoon frik. En ik pas je brains. Ik pas je brains en ik maak een nigga frik. Als ik begin te stippen in je rit. Stiek ik, dan gaat in je kip. Dat je kop likt. Ik stiek gewoon frik, poes, joh, nee. Ja, ik stiek gewoon frik. Ja, maar pizzas ain't house ain't pizzas. And you know how it goes. Rapping in English, now you know I won't date with the hoe. Ja. Now you know I won't date with the hoe. Dropping singles all on my own. Ik breek al die nijers met sticks en stones. Het net zoals ik trek, ik breek en zo. Ja, ik weet wat ik drop het flow. Ja. Ja, maar pizzas ain't house and you know how it goes. Rapping in English, now you know I won't date with the hoe. Dropping singles all on my own. Ik breek al die nijers met sticks en stones. Het net zoals ik trek, ik breek en zo. Ja, ik weet wat ik drop het flow. Wat ze hiet en je kak wordt geskipt. Ik blij de goat. Ja, ik doe mijn flow, maak je ziek. Voor jou moet ze zal ik stik en binnen een gefried lach. Ze weet dan hoe is ik zal maken dat jouw jelle brein pas. En ik maak haar vast, we don't trust. Goed dat zij last, ik zoek millions pizzas en hou ze vast. Is dit sas? Al je windscreens wordt gebast, joh, nee. Ja, en ze weet dan hoe is ik zal maken dat jouw jelle brein pas. En ik maak haar vast, we don't trust. Goed dat zij last. Ik zoek millions pizzas en hou ze ras. Is dit sas? Al je windscreens wordt gebast, joh, nee. Ja, is dit sas? Je windscreen wordt gebast, joh, nee. Ja, according myself, trying to prove myself worthy of being a rapper. Some ass push. I do my best and I work hard to be where I am today. I achieve all my dreams, I earn them, not buy them. Ja. Ja,